De feestdagen staan voor de deur, maar volgens ruim de helft van de Drenthe krijgen die weinig kleur. Verstopte beschilderde stenen moeten mensen buiten entertainen. In Smilde vinden ze het een mooi gezicht, zo'n 19 kilometer aan kerstlicht. Zo'n 60% van de Drenthe denkt dat de feestdagen dit jaar minder leuk worden. Dat blijkt uit een enquête van Local Focus en Kieskompas. Mensen zeggen vrienden, familie en kennissen te missen en er zijn geen feesten en evenementen. Ook maken ze zich zorgen over hun eigen gezondheid en die van hun naasten. 4% ziet de feestdagen juist positief tegemoet. Deze mensen geven aan dat ze juist nu minder stress, verplichtingen en gedoe hebben. Gewoon leuke tekeningetjes. Simpel, moeilijk, maakt niet uit als je er maar vrolijk van wordt. Happy Stones, zo heten deze vrolijk beschilderde kiezeltjes. Tess Oldenkamp uit Vries heeft de rage naar Drenthe gebracht. Nou, ik heb het ontdekt op de Schelling, omdat ik daar heel veel kom. En zodoende kwam ik ermee in aanraking. En ik werd er zelf zo blij van, juist in deze tijd met corona, dat ik er ook mee begonnen ben. Want mensen een geluksmomentje bezorgen, dat is het voornaamste doel van de Happy Stones. De steentjes worden overal en nergens verstopt, zodat anderen ze weer kunnen vinden. Ze kunnen de stenen vervolgens meenemen of ergens anders neerleggen. En het leukste is als ze ook zelf stenen gaan maken en weer ergens neerleggen. Zo raakt ook vriendin Henietta Dijkhuis besmet met het Happy Stones virus. Ook zij haalde stenen, watervaste stiften en lak in huis om van de stenen kleine kunstwerkjes te maken. De steen moet geverfd worden, nou, dan moet hij drogen, dan moet je het poppetje verven, dan moet hij drogen, dan moet hij weer gelakt worden, dan moet hij weer drogen. Dus je bent er wel even mee bezig. Op de Facebookpagina Happy Stones Vries, ook opgericht door Tess, worden foto's van gevonden stenen gedeeld. De pagina heeft in korte tijd zo'n 100 leden verzameld. En we hopen op nog meer leden en ik hoop erop dat nog meer mensen steentjes gaan kleuren en verstoppen. Het is net dat stukje vrolijkheid nu in deze toch niet zo vrolijke tijd. Ik heb een of andere kabouter gemaakt. Ik heb voor Happy Karts gemaakt en Dik is verliefd. De stenen gaan het bos in, die gaan hier naar de holten en die gaan we daar verstoppen. En dan hopen we dat ze gevonden worden en dat iemand weer een positief berichtje plaatst op onze Facebookpagina. Daar is Sinterklaas, hij is een echte baas. Hij staat online, de officiële videoclip bij het Sinterklaasnummer dat Mooi Wark maakte in samenwerking met RTV Drenthe. Voor de clip vroegen we kijkers en luisteraars om zelf video's op te sturen waarin ze meezingen en dansen. En dat is goed gelukt. Weet of jij er ook in zit? De clip is nu te bewonderen op onze site en op Facebook. Het is zo'n 19 kilometer lang, langs de vaart en de bruggen worden nu verlegd. Vanaf boven Smilde tot aan Geeuwenbrug is de hele vaart vanaf vanavond weer verlicht. Bijna 150 vrijwilligers zijn vanochtend vroeg begonnen om de bruggen en de bermen te versieren. Wij doen het elk jaar, ja. Beetje licht in de duisternis. Ja. Daar zijn we heel erg blij mee. Zo zijn er bij ieder gedeelte heel veel mensen die materiaal en opslag ook van alles beschikbaar stellen. En toch ging het verlichten van de bruggen 2 jaar geleden aan een zijden draadje. De eisen van de verlichting zijn nu veel strenger en daarom moesten alle lampen vervangen worden. Het zijn nu allemaal LED-lampjes, het is allemaal duurzaam en veilig. Ja. Dat is ook heel belangrijk. En dat kunnen wij dus mogelijk maken door die hele grote donatie van de firma Koers. En van de gemeente krijgen we iedere jaar een kleine bijdrage daarvan. En de mensen uit het dorp en vooral ook aanwonenden. Die toch heel veel sponsoren, hoor. Daar zijn we heel dankbaar voor. En volgens een strakke planning wordt alles opgehangen en neergezet. We hebben ze afgestreept, gemarkeerd. En ja, het is een hele organisatie. Ieder stuk doet het voor zich. Ja. En dan zijn we met elkaar, nou zeg maar, een soort rayonhoofden. Die zijn dan samen de stichting, het bestuur. De eerste. De eerste is een feit. De bermverlichting blijft tot 2 januari staan. De bruggen blijven voor het eerst in de geschiedenis langer verlicht. Met de coronatijd, alles is zo saai. Zie, normaal heb je een kerstshow bij Bodenstaf of hier wat te doen, daar wat te doen. Er is nu helemaal niets te doen en is alles zo saai en zo donker. En toen kwamen er vragen naar het dorp
van, goh, kun je niet een maand langer doorbranden? Toen hebben we gevraagd bij de provincie en de gemeente. En die werken daaraan mee, dus we laten het nu hangen tot 1 februari. FC Emmen blijft ook na speelronde 11 zonder zegen. De Drentse club verloor gisteravond op historische grond in Rotterdam tegen Sparta met 2-1. Niet voor het eerst dit seizoen werden de goals weggegeven. En aanvallend was het ondanks heel veel balbezit erg matig. Je verwacht van je middenvelders ook dat ze af en toe gewoon bijsluiten bij de spits. Nou ja, dat is, in ieder geval vandaag was dat onvoldoende. Dus Peña wel gedisciplineerder gespeeld dan in het begin van de competitie, dus dieper weggebleven. Maar hij moet af en toe ook gewoon lopen over de leeuw heen. En Chacon moet af en toe bijsluiten en Anko moet af en toe voor de goal zijn. En ook Lausen moet diepte hebben. Nou, we hebben over het algemeen te weinig diepte. Ja, dat zijn vuile meters. Tenminste, ja. zo noemen ze dat vaak. Hè? Nou, investeren in een wedstrijd. Ja, en doen ze dat niet omdat ze dat van origine liever niet doen? Het zijn voetballers, dus ze willen het liefst de bal in de voet. Maar je moet ook beseffen dat je, wil je een verdediging kapot spelen en open rijden, ja, dan moet je af en toe lopen. En dat was vanavond ook best, in ieder geval niet aanlokkelijk, omdat ze heel dicht op hun eigen goal stonden. Maar dan nog moet je het doen om ruimtes te maken voor middenvelders of opkomende backs. Ja, en dat krijg je jij persoonlijk en nog niet in, of niet in, of is het moeilijk? Nee, het is helemaal niet moeilijk. Het is gewoon doen, lopen. Nou, dat betrainen we. In die trainingen gaat dat best aardig. In de wedstrijden bij vlagen aardig, bij vlagen niet goed. Dus ja, maar het moet veel beter om tot de resultaten te komen en om onderin weg te komen. Nou, je hebt vandaag ongetwijfeld die videoboodschap gezien van de supporters. Hè? Ja. Die dan praten van laat de droom niet kapot gaan. We willen eredivisieschap houden. Ja. Speelt dat bij jullie überhaupt, dat gevoel? Nou ja, wij beseffen echt wel de urgentie vandaag. Ik besef echt wel waar wij staan op dit moment. Hè. We hebben nog niet gewonnen. Nu komen de wedstrijden aan waarin wij gewoon punten moeten pakken. Maakt niet uit of het mooi of lelijk is. Wij moeten resultaten gaan halen om ons wel een beetje goed te gaan positioneren richting die winterstop. Want we hebben nu nog 3 wedstrijden, 3 competitie, 1 beker. En het is wel zaak dat we wel een beetje gaan aanhaken met die andere groep. Wij snappen echt wel dat wij punten moeten gaan halen. Dat besef is er wel. Alleen, dat is helaas vandaag niet gelukt. En wij snappen ook dat de supporters, iedereen die voor FCM is, die baalt. En wij willen ook niet op deze plek staan. Maar wij gaan er alles aan doen om de weg omhoog in te zetten. Maar vrees jij? Nee, dat is of is daarvoor nog te vroeg? Het is veel te vroeg en ook, denk ik, als je ons spel ziet, het is niet zo dat we weggespeeld. Kijk, als we hier weggespeeld waren en met 3-4-0, dat we niks te vertellen hebben. Nou, dan had ik wel gedacht van, het was gewoon gelijkwaardig. Weet je, Sparta en Emmen waren vandaag, vond ik, gelijkwaardig. En ik denk dat een gelijk spel verdiend was geweest. En tot slot, zoals elke keer, krijgt u natuurlijk ook nog het weer. Vanavond is het vrij helder en vriest het licht, dan volgen er enkele mistbanken, dus kans op weinig zicht. Morgen begint grijs en zijn er wolken in overdaad. Met een zwak briesje wordt het slechts zo'n 4 graden. Maandag is er regen, slecht zicht en blijft het grijs. En door een vrij krachtige wind en maximaal 5 graden voelt het buiten koud als ijs. Ook dinsdag en woensdag blijft het fris en droog, maar met zo'n 3 tot 4 graden gaan de temperaturen niet omhoog. Tot zover deze Drenthe Nu. Morgen passeert uiteraard weer een nieuwe aflevering de revue. Nog een fijne avond en tot morgen. Dan zullen wij weer voor een nieuwe aflevering zorgen.